Sy, de lekker fizzy pine. En natuurlijk ons Algar wat vandag een champion is. Garlic float hierop, gebek met een deegie. Winner combination. Pruines. Thanks, Billy, to the rescue again. Very, very nice. That's a beautiful cop. I say. Oh, fuck, well done. I think that must be a record of... Which I need to... What good? Ja, sy. 3.6 kilos op hy karpie. Check there.
Livy. Jonah. Well, okay, well, yeah. They trek hem op. Dus. Ah. Ja, ik doe het mijne. De boerie laat je gewoon daar. Boomjes op, fantastische floatie zo van Synergy, fantastische. Vandaag is die Algar, om een bodyclubje, dat is een op die bol gooien. En die vis is, lijkt hier eigenlijk iets maar vol van het verschrikkelijk mooi. Mooi op de Vernie, baie lieflijke plek, die plek is goed baie groot, mooi baas. Karps is een spawn van het worden. Daar komen ons krelen in. Okay, my love, walk this side. Another record breaker. Guys, the relay line. Bring him right, my love. Okay, right on the last side. I see. Great stuff. That's a nice fish.
Very nice carp. Well done. Ja, wenn ich dann hier drauf blitze, ist er mit weg. Say, what a beauty. Well done. Okay, Anouk, my love. Not that guy looking for you. The only thing really good, all I hear is, give us a push. Thanks, stress, love stress. It's smaller than the others. Say, check how skinny he is. Very skinny. Okay, say. Let's get a photo on the phone as well. I see, beautiful. Okay, let's get him back. Een visie is nog pikant, maar dan vang je aan die ene. Het met braastrappers nog los. Zo. Dus van die ene terwijl ik terug ga. En dan kan ik even hierin hebben. Ini ada kerupuk ya. Saya dan di sana. Asai, well done. Okay, asai. Gimana? Yuk, kita kabar sama. Lagi sedikit lain, ah? Ya. Ini dia. Wah, jangan ya, tapi.
Oh, I got splashed. Awesome. Het backbite hier zo. Is daar maar een zwemmen. Kom met. Ja, zei. Ik ga weer wel eens alleen raken zo. Ja, ik ga hem onder deur brengen, zei hij. Hij moet die kant toe komen. Dus daarom het. Hier is het lijntje, hij gaat voor mij luisteren. Een boer die in een onderdeur duiken. Wow, hoe krijg je dat recht? Dus? Oké. Kom op die kant. Ja. Ik skip hem soms om net die. Ja, zei je, lekker uit lijntje. Oh. Dat is een pop-up, wacht, oké. Staan in mijn lijn. Nou, al twee van onze lijnen. Ach wel. Dat is. Dat is niet helemaal verstrekt. Ah, zei je, hier is wel. Hierin is los. Hierdie kant is los. Stap my stok voor en dan trek jy die net oor daai kant boor. Net wel iets Ah, zeker. zei. Moet kijk hoe om is het. En daar zijn lekker die elkaar spelen hier zo. Ah, zei. Nog zo een lekker enetjie aan die lijn. Ja, hierdie sweet white garlic en die white garlic floaties. Hulle werk fantasties. Al hierdie garlic floaties van Synergy. Som dan vir julle wys daarso. Dan ken die manne by TNT Fish and Tackle. Daar's Rustenburg, Steven, de produkte stops. Ek kom met die ouens. Ah, sy. Dis hoe dit lyk. Right, ons gaan hierdie ouetjie terugkry. Dan nog 'n paar kry by mekaar. Ah, sy. Dan, busy. Have a good one. Joep, sorry, breaking water there for. Alright, as die karpies nie wil byt nie, dan vat ons maar 'n lekker ou babertjie hierso, op 'n plat aan, op ligte tackle. Hulle fight lekker man. So ja, eerste baber van 'n paar wat ons gaan haal. Kom ons kry hierdie ouetjie terug en vang nog baie. Sjoe, dit fight lekker. My vinger gesny die bliksem. Sy. Alright, as die karpies nie wil byt nie, dan vat ons maar 'n lekker ou babertjie hierso, op 'n plat aan, op ligte tackle. Hulle fight lekker man. So ja, eerste baber van 'n paar wat ons gaan haal. Kom ons kry hierdie ouetjie terug en vang nog baie.
Joh, feit lekker. Mijn vinger gesneden, die bliksem. We have a new skipper. His name is Marcus. Well done. Ah, say. Dad, did you see that? Mooi. Mooi, Marcus. Mooi. One shot. Oeh, lekker size. Dankie, Boeta. There's the one also just chucked in. Ooh, what a beauty. Can I grab a photo of the phone? No, that. Oink, oink, oink. Baby, grijp me voor dan. Neem een foto alsjeblieft. Dan druk je maar los de knop weg gaan uit. Dan leer het foto's sturen. I see. Nice kick, he splashed me. Let's get some more. Also don't lie very long. Where's this fish? It's this side, I'll come around. Stuff. Hij is weer waar jullie. Het die manier niet. Lekker size hier. En in de net. Lekker champ. Ah, say.